Voor ons als vrouwen is je bekken echt een fundament, een basis. Het is een plek van gronding. Aanwezig zijn in je bekkengebied geeft je een gevoel van rust, van stabiliteit. En het is ook een gebied van verbinding. Als je aanwezig bent in je bekkengebied, dan ben je meer in verbinding met jezelf, met je behoeftes, met je gevoelens. Het is eigenlijk alsof je jezelf gewoon wat beter kunt voelen. En het dagelijks leven waarin we zo worden opgeslokt door de drukte en de verwachtingen van alles en iedereen, raken we snel de verbinding met onszelf kwijt. Je aandacht is bij de ander, bij je werk, bij al die dingen die je zou moeten doen. En het is heel moeilijk om jezelf dan nog te voelen. Je emoties, je gevoelens, de signalen van je lijf. En als je vooral bezig bent met alles en iedereen en alles wat er om je heen gebeurt, dan is het heel lastig om je eigen gevoelens nog te voelen.